Sportclub Cambuur zit nog net op scherp. Ilse Kraaienveld debuteert op WK tussen zwemelite. En broers Visser, Mijl Koring de Vjocht op EK fietscross. Goejoen, dit is de sport van Manje over jullie. In de komende 24 minuten praten we jou weer heel bij over wat er het oude weekend op Sportmet in Friesland bad is. En Jonkendal neemt de onderwerpen Joertek de eerste aflevering van Keertsen voor Dummies. Een dreidelige keertscursus met bekende Friezen. Dat aanzien nou eerst het betellen voetbal. Sportclub Cambuur is alweer 2 weekend wanden met de tarrieding op het nieuwe seizoen. De selectie bezit het hier uit een protte jonge spelers die op trainingen en in oefenwedstrijden kleerstoomd worden matten van het betellen voetbalniveau. Sneun water oefenet in haatklosser Flevo Boys uit Emmeloord. In de oefencampagne van Cambuur gaat het nog net van een laaien dakje. Zien 12 klasse balk waar het mooiste mooi 4-0 won. En Sneun houdt topklasse Flevo Boys Cambuur zelfs op een leek spul. Slimmer nog, Flevo Boys kwam zelfs vlak voor eerst op 1-0. In de tweede helft wie het dan eindelijk eens een keer een goal van Cambuur. Marco van der Heijden, oerkomer van Flevo Boys, die de leekmaker op het boord zet. Al met al een teleurstellend resultaat van de Ljouwertjes. Ik had eigenlijk verwacht dat wij hier een dikke overwinning zouden gaan neerzetten. Ik heb op training ervaren dat het niveauverschil gewoon groot is. Dat we op een stuk hoger niveau trainen. Dus dat wilde ik eigenlijk vandaag graag met het team laten zien. En ja, dan komt het er met 1-1 zeker niet uit. Ja, natuurlijk is het teleurstellend. Maar het is wel, ik denk dat het voor ons goed is dat dit gebeurt. He, dat we, het ging even voor de win, maar als je in ploegjes werd natuurlijk net om gaat. Ik denk dat het is even voor de supporters heel vervelend en terecht dat ze even loop binnendrom. Ja, dat is geen enkel probleem, dat jet erbij. He, maar dit is voor ons wel even goed. Wat vooral te denken joeg is dat het de main kansen creëren waren. In de eerste helft slagen dat uit en terug, maar daarna wie het net om aan te zien. Nou, ik denk dat we de eerste helft 100% kans hadden. Als dat even monteert, dan krijgen we kans op kans. Dus daar maakt het dus zelf moeilijk. Dus dit is een bewuste keuze op keuze, omdat we het aan niks samen niet ertussen terug krijgen. Maar dat is gewoon een les spelen voor ons. En als we dan wat compact spelen, want eigenlijk hun die kans aan, daarvoor een keer een miscommunicatie tussen de keeper en een van de centrale verdedigers. En dan komt dat moment weer een miscommunicatie, we gaat die goal erin. En daarna een vrije trap, we hebben het net goed door. Voor de rest had ze eigenlijk weinig echte kansen aan. En wij hadden toch. Ja, als de laatste bal van Mark is, die had het hier niet in de eigen zitten, dus die moet er gewoon binnenkoppen. Maar voor u een hartstikke goede wedstrijd, hoe het net mat. Dat er nog een protobarre mat is wel duidelijk. Terug de verjonging in het overtal had het tijd nodig. Maar Dijkstra, liekers Martijn Barto, oerkomer van topklasser Harkemasse Boys en de al eerder neemde Marco van der Heijden van Flevo Boys ervaren betellen voetbal als een oorniveau. Ja, het verschil is zeker groot. Er wordt gespeeld in een veel betere veldbezetting, het tempo ligt een stuk hoger. Dus ja, met positiespel en paas en trap is dat wel een beetje aanklampen gewoon. Dus, maar ja, ik denk dat ik daar ook heel veel van kan leren als je dat elke dag doet. Elke dag moet je trainen hier, dus dan kan het alleen maar beter worden. Er worden gewoon andere dingen van je gevraagd en het tempo is gewoon ja, een paar telletjes hoger, zeg maar. En ja, bevalt me wel heel goed, maar ja, het is wel een overgang inderdaad. En, ja, deze voorbereiding is daar om zo snel mogelijk niveau op te pakken. Voor Martijn Bartel luidt het justisch oors. Hij die al ervaring op bij Helmond Sport en RKC. En spelers nu de hele wedstrijd. Scoorde allemaal regelmatig in de oefencampagne van Cambuur. Vaak sloeg hij nu al op een basisplek in de spits. En dat zou dan ten koste gaan van Mark de Vries. Daar heb ik geen idee van. Mark de Vries is een prima kerel. En ik denk dat we heel veel aan elkaar hebben. Want nou ja, ik heb zelf, als ik voor mezelf spreek, 4 jaar heel weinig tot geen concurrentie gehad. En daar word ik alleen maar sterker van. En we praten veel op de training, en net als met alle andere spelers. We zitten nog in de voorbereiding. Het team dat switcht heel veel van posities. Dus ja, het is nog even zoeken. Maar ja, ik ga er alles aan doen om te spelen. En ik denk Mark ook. En dan zien we uiteindelijk wel wie er gaat spelen. Maar Dijkstra is verdedigender. En misschien wel de beëerde opvolger van Leon Hezen die het zwier op de begrutting van Cambuur drukt. Maar het kreeg het een soort speelminuten. En als er voor Hezen nog een transfer in zit, zou hij vaak zo'n een basisplek denken mooien. Ja, nou ja, dat is gewoon heel gek om te zeggen. Ik bedoel, Leon is gewoon nu een teamgenoot. En ja, als het zo doorgaat, blijft hij ook gewoon. En het is een fantastische jongen. Dus ja, wat de club met hem wil, dat is aan de club. En ja, daar heb ik verder geen invloed op. Voor de technische staf is er in elk geval nog een protte werk onder de winkel. Om dit jonge Albertal op de rails te krijgen. Het geeft me bevallen en opstaan. Wij zijn straks in de competitie een keer, ja, dan krijgen we een keer een knetter.
Nou, maar we zullen ook nog hulp op de wedstrijd winnen. En als we met die knetter, als we dan de kappen goed bijhouden, dan leren we ervan. En dan pakken we een heel goed seizoen. Er zit voetbal in, dus dat is juist. En als je wat meer ruimte krijgt op het veld, dan is het voor ons hartstikke gunstig. Ja, dit is gewoon moeilijk spelen en dan moeten we ook leren. Cambuur gaat net verder met de van FC Utrecht opkomstige Eriksson Danso. Hij wie op proef bij de Ljouwerters, maar krijgt geen contract onbeen. Zwemster Ilse Kraaienveld van Dokkum is dit weekend oorzetten naar China voor het wereldkampioenschap zwemmen. Ze is voor het eerst selecteren voor de estafetteploeg die de 4 keer 100 meter vrije slag zwemt. Nederland is de regerend Olympisch en wereldkampioen op die discipline. En dus jet Ilse Kraaienveld staat gewoon bij de elite van de Nederlandse zwemtop. We zochten haar toonsje op bij haar laatste training in Nederland. Het wereldkampioenschap zwemmen in Shanghai wordt een primeur voor Ilse Kraaienveld. Nog nee jeder zwom ze op dat evenement en 3 weken liep het er nog op dat ek dit hier net barren zoe. Maar er kwam een conflict met Hinkelien Schreuder, een van de oren estafette-zwemsters. Schreuder waard toch boenscoach Jacco Verharen uit de ploeg zetten en vervolgens kwam Kraaienveld in beeld. We zaten in Rome voor een wedstrijd en toen kreeg ik dus te horen dat Hinkelien Schreuder eruit was gegooid. En toen was er wat overleg met trainers en zo. En ik wist wel dat ik de eerstvolgende was die dan mee zou gaan naar de WK. Ja, toen zei de trainer van nou, kan je even komen en toen mocht ik mee. Kraaienveld gaat mooi als tweede reserve. Dat liep het een bijrol, maar toch is er voor de reserves een wichtige rol in China. Om toppers als Femke Heemskerk en deze Ranomi Kromowidjojo reis te gaan, zwemmen de reserves in de eerste rondes. Ja, ik mag dan in de serie starten, 's ochtends dus. En die ploeg die moet zich gewoon naar de finale zwemmen. Zodat er dan de 4 snelste van Nederland al 's middags misschien wel wereldkampioen kunnen worden. Dan moeten we wel zeker weten dat dat niveau voldoende is om die finale ook echt te halen. Dat denk ik van wel, maar dat zullen we op de wedstrijd pas bepalen. Daarna, de snelste 2 van die 4 die 's ochtends zwemmen, die mogen ook 's middags zwemmen. Dus haar rol kan willen zoals ze zelf bepaalt. Als je heel hard zwemt, dan sta je zomaar in de finale. Kan zomaar gebeuren. En dus is de laatste training in Nederland een serieuze en pittige. Jacco Verharen wil de snelheid en tijden van de vrouwen meten om te zien hoe het met het niveau zit. En Verharen is tevreden over Kraaienveld. Goeie cijfers vandaag. Ja. Nog iets te onstuimig, maar dat komt nog wel. Ilse heeft wel eens de neiging om wat onstuimig vertrekken. Dat zal het Friese bloed in haar zijn. Maar de tweede en derde afstand waren echt perfect. En zelfs tijden die ik nog niet gezien heb van haar. Dus dan is ze goed op weg. Uiteindelijk moet het leiden tot een vast plak in de estafetteploeg. En ook op de individuele afstand moet Kraaienveld nog een paar stappen zetten. Want het gat maar de toppers is nog aardig grut. Ja, bij de snelste 4 dan moet je toch echt wel een dikke seconde harder zwemmen. En die mensen zijn nu zo goed en ja, Olympisch kampioen. Maar ik ben al lang blij dat ik hier aan deel mag nemen en dat ik misschien gewoon steeds wat hoger kan opkrabbelen, zeg maar. Ja, waar is zij? Ik denk op ongeveer 90%. Er zit echt nog wel meer in. We hebben veel gesleuteld aan techniek. We hebben veel gesleuteld aan vooral het raceplan, wat we vandaag ook hebben gedaan. En nu is het de fine-tuning en dat hebben we samen nog wel een beetje moeten ontdekken. Hoe doen we dat het beste? En ik denk dat we daar nu uit zijn. Als ik haar nu zie zwemmen, dan is ze op weg naar iets heel moois. Kraaienveld zwemt nu een jaar in Eindhoven bij Verharen en met haar ontwikkeling gaat het dus goed. Dat ze nou mooi gaat naar het WK had haar plan met zwemmen wel wat verloren. Want dit zei ze een jelly lien. Maar ik denk dat als ik mijn opleiding heb afgerond, dat ik weer een nieuwe studie wel ga beginnen. Hier in Eindhoven. Dus het wordt niet professioneel sporten, denk ik. Dat is nu al anders, ja. Nee, het gaat steeds beter. En ik wil gewoon kijken hoe ver ik kan komen. En dan zien we dan wel weer verder. Studeren kan je ook altijd nog. Zwemmen kan je niet tot je 50ste. En die Olympische dream, die is haast, die er nog altijd in? Ja, zeker. Delio stuk nog altijd in? Ja. Ja, volgend jaar is de kwalificatie al, dus we zien wel waar dat uitkomt.
Maar eerst het WK in Shanghai. Als alles goed gaat, komt Kraaienveld snel 24 juli voor het eerst in actie in de 4x100 meter estafetteploeg. Roeier Sjoerd Hamburger van Orbe Cape had juster bij de vrouwbekerwedstrijden in het Zwitserse Luzern zilver hellen met de Holland 8. De Nederlandse boot bleun sterke landen als Engeland, Amerika en Canada de baas. Alleen de wereldkampioen Duitsland wie te sterk voor de Holland 8. Het tweede plak wie boppen verwachting, maar smiet geen Olympische nominatie op. Die kan Asus in september wolvertjinnen worden bij het wereldkampioenschap in Slovenië. En basketbalclub Ares had Mark Sanchez en Manny Adako vastlijnd voor het nieuwe seizoen. Beide spelers stien heeg op het verlanglistje van de Ljouweters en hier verdienen hier een wichtige rol in het team. Sanchez wie goed voor gemiddeld 15 punten en 9 rebounds per wedstrijd. Adako stiert op een gemiddelde van 14 punten en 5 rebounds. Bij Noordburgum denk je misschien net zo gauw om fietscrossen, maar het dorp had een echte BMX-vereniging. Zo'n 80 leden ben lid van de Heide Club. Dit weekend wie het Europees kampioenschap BMX en 3 leden van de Fietscross Club uit Noordburgum die een derde mooi. Onder andere de beide broers Visser, Jochem en Sjoerd. Zij dienen mooi onder het net Olympische onderdeel Cruiser. Nee, als het met je meid van was, dan was het net een beetje wijs. Nee. BMX, dat is het. Fietscross, BMX. Maar als hier en daar was even lef aan, denk ik, zet me erheen en nu doe ik het gewoon. Nou, dit is mijn BMX-fiets. En het 24 inch shell heb ik. Er zit gewoon frame on. En er zit in je freewheel geen versnellingen. Eén tandwiel voor en één tandwiel achter. En nou ja, dat probeer ik zo goed mogelijk uit te stellen. Dat het zo licht mogelijk draait zelfs. En het moet ook een beetje licht wezen in gewicht, want we gaan toch de bult nu. We vliegen toch wel een meter of 6 door de lucht in. De broers hebben beide pleegd voor het eerst in haar carrière voor het Europees kampioenschap. En dus is Meidwan al heel wat. De wedstrijd begint met 3 voorrondes. 22 deelnemers en wat won ook krijgt de tafel. De beide broers zitten bij elkaar in een groep. De beste vrouwen gaan terug naar de hele finale. En hier is goed te zien hoe Jochem Sjoerd inhelpt. Hij eindigt als tweede en Jochem zit er correct als tweede achter. De eerste slag is voor daar, Jochem. Ja, dat het om Sjoerd en mij gaat, boy, ja. Zeg even een griepig glimlachje toen de finish kwam. Nou, zeg je dat goed? Ja, maar ik ben voornamelijk blij met mijn tweede plakje. Dus dan kun je wat punten verspillen als het nodig is. Dus dan zit hij er nog mooi bij. Nou, boven verwachting eigenlijk. De tweede voorronde. Waar is de start van Jochem, de tweede van links, beter? Maar met het ingaan van de laatste bocht had Sjoerd meer snelheid. En dus helpt er hem in. Beide worden in dit geval weer tweede en derde. Wat van me en achter me ben, dan maak ik me niks dat ik maar trots ben. Dat is ook een beetje stiekem, ik wil maar niet broer, toch? Ja, die finales, hè. Oh. Daar worden de prijzen verdeeld. Net de hele finale, maar de finale. Daar worden de prijzen verdeeld, daar mogen we erbij wijzen. Oké, dan gaan wij daarvan uit. Ja, dat wordt nog zwier, maar de concurrentie is sterk. Maar ja, klaar. Nou ja, de eerste 2 maandjes willen we dat we wel internationaal wel mee kennen. Jochem en Sjoerd hellen beide de hele finale. Dit keer maken ze wollelinnig. Sjoerd gaat goed, gaat zelfs zo goed dat hij vierde wordt en hij gaat dus naar de finale. Jochem maakt voor ten nij, maar de stad is weer min. En als de stad min is, dan is het heel dreig om weer om te komen. Van het ingaan van de laatste bocht is hij 1 naar de laatste. Hij wordt uiteindelijk 6e en is uitskegelen. Nou ja, doel weer natuurlijk finale. Ik heb 3 hele mooie kwalificatierondes gefietst. Heel goede starten gehad. Wat normaal mijn probleem is. Dus ik dit hier wil heel goed om werken. Nou, dat slaagt het dan wel, maar op het moment net. Op het moment supreme dan lukt het net. De finale, alles of niet. Sjoerd is tweede van links. De stad moet goed wezen, geweldig wezen, want ons weet het hem net. Maar die stad is net goed genoeg. Sjoerd is laatste. En totdat er uiteindelijk voor hem nog iemand valt, wordt hij nog zonde. Maar dat is het dan wel. Sjoerd eindigt als zonde in de finale. Ja, de doelstelling weer finale halen. En dan baal je eigenlijk weer een beetje van die slechte start in de finale. Ja. Dan leidt het eerst het niveau zo heeg, dan kom je er haast niet meer omheen. Het rondje weer gewoon goed. Ja, het is alleen maar goed in de finale. Dus ja, dan
een fout zie ik voor in de start wil maken. Dus. Hoe 2 weken is het wereldkampioenschap in Kopenhagen. Daar doet Jochem Ekko mooi. Maar er is nog een lid van de Noordburgemer fietsclub. Een groot talent. Wietske Bloemhoff is Nederlands kampioen en kanshebber op het EK. Maar wat is er zo leuk aan die sport dan? Ja, het spektakel, springen en achterwiel, ja, stappen heel erg leuk. En de sfeer eromheen. Ja, maar dan ga ik niet vertellen lid, dat er eigenlijk alleen nog maar jongens bij me op een club zitten. Ja, omdat het niet Famkes is net zo populair. En dan, een terechte beloning voor het omdat hij best vaak op Tutten voor winnen en dan hij jongens wat meer durven en dan gaat Famkes wel wat minder bot en dan hek je die wat gauw. Is de samenwerking. Dat is toch net, tuttig? Nou, nee, nog net. Wietske was nu 5e op het EK, maar dat ze wat keer maar fiets, dat is wel duidelijk. Oer 3 hele weken op 3 augustus dan is de PC, de belangrijkste keertswedstrijd van het jaar. En vanzelf sturen we die wedstrijd zowel op radio als op televisie live uit. Maar lang net elke nie in onze provincie is op een hichte van de spulregels van het keertsen. En dat bracht us op het lumineuze idee om met een 3-delige keertscursus te komen. 3 bekende Friezen die het neert van het spultje snappen, krijgen keertsles. En wij hopen vanzelf dat Jo er ook wat van opsteken. Dit is Reinoud Ritsma. Dit vrouwelijksidol is vooral bekend als jonger van vangrail. De Frieske band scoort werkelijk hit na hit. Tjentwurdig is Reinoud ook te zien als presentator op de Frieske televisie. Hey doe, het is tijd voor Jack. Morgen is de best. Reinoud komt van Stiensgeer. Dat leidt in de woorden. Dus is de vraag: hey doe, wat wist jou eens van keertsen? Nee, ik heb eerlijk weer geen enkel idee. Dit is Joop Wittermans. De 64-jarige acteur uit Beetstersweg is te zien in tal van films, in Frieske en Nederlandstalige dramaseries en in commercials. Joop giert als een speer. Maar weet hij wel wat een boppenslag is? Het zou wel een geweldige kanaalwest hebben. Dit is Jan Bruin. Jan is topscorer aller tijden bij SC Cambuur. Er is net een voetballer die in Tjenst van de Leouters meer doelpunten maken heeft. Jan komt van het Ameloon. Daar het nog niet een keer te winnen. Dus vreeg je mij om Jan Bruin, wat betekent alles aan de hang? Ja, het zal alles uit de kast zijn. En dit is uw leraar Haptamu de Hoop. Het 13-jarige keertsfenomeen uit Wommels. Hij weet alles van keertsen. Goedemorgen. Goedemorgen. Het materiaal van een keertsen bestaat uit een bal en uit een wand. De bal is ongeveer 44 gram. Van binnen zit de kooi hierin. Dit is een wand. De wand wordt gebruikt door de meesten in het park. Ze gebruiken die voor de uitslag om de hand te beschermen. Oors heeft samen een blessure. Master, wat is nou eens een perk? Dat is het vak waar je met de opslag de bal heen brengen moet. De opslagpartij moet de bal van achter deze line in dit perk slaan. 12 van het parcours staan in het perk en die moeten dan beziekje om de bal zo ver mogelijk voor te slaan. En bij het opslaan en het uitslaan kun je bij keertsen punten heljen. De reerde popkes, dat is de opslagpartij. Zij kunnen punten heljen als ze de bal heel moeilijk in het perk brengen, zodat de orenpartij de bal net weer omslaan kan. Dat neem je een zitbal. De opslagpartij kan ekpunten heljen als ze de bal in het perk brengen en de orenpartij slacht de bal weer om, boeten de grenzen van het veld. Dat is een kweerslag. En de opslagpartij kan punten heljen als ze de bal opslaan. De orenpartij slacht de bal weer om en dan slaat zij de bal heel vier weer om. De orenpartij is een uitslagpartij en zij kan vanzelfs ik punten heljen. De witte popkes, dat is de uitslagpartij. Zij kunnen punten heljen als de opslagpartij de bal opslacht en de bal komt net in het perk te lonen. De bal stuit het achter of naast het perk. Dan is de bal boeten. De uitslagpartij kan ekpunten heljen als de opslagger de bal opslacht en dan slaat zij de bal heel vier weer om. In één keer oer de achterlinie heen. Dat neem je. Doe maar Jan. Een bomslag, meester. Dat is de theorie van deze week. Alles helder? Nou. Mooi, gaan we na je week naar boeten. En dan nou, de keertstip van Haptamu. Het parcours bestaat uit 3 spelers. Steende fjouwer, dat is die erin te volle.
Nije wieken in Keertsen voor Dummies. Slacht Joop een bal vliegend op. Ah, komt dan heel aan. Doch blikken dat Reinoud aardig wat talent heeft. Wie dan keert hem net, hé? En wij noteren de eerste boppenslag voor Jan Bruin. En dat alles onder de bezielende leiding van Haptamu, de keertsgoeroe. En het zag hier de sport op deze manje. Nou, dadelijk keer we zien het Frieske Nijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige jong. Dag.